Welkom in deze vierde video van de Android DPS Academy. In deze video krijg je wat meer uitleg over hoe je de doelen kan doorlopen. We hebben in de vorige video net Android DPS geïnstalleerd op deze gsm, dus hier moeten nog alle doelen doorlopen worden. Je kan zien dat de APS-modus hier nog op open loop staat, wat betekent dat het algoritme wel al de berekeningen zal doen, maar die nog niet automatisch zal doorvoeren. Ik draag op dit moment ook een andere closed loop, namelijk via deze gsm, al even. Hier zijn alle doelen al doorlopen en je kan zien dat hier het EPS-algoritme wel in closed loop staat en dat het basale insuline om de paar minuten gemoduleerd wordt, dit in tegenstelling tot hier. De doelen kan je terugvinden in het hamburgermenu linksboven en je ziet dat er in totaal een tiental doelen moeten worden doorlopen. Als je aan het volgende doel kan beginnen, staat er een start. Als de doelen zijn afgerond, staat erbij dat die geverifieerd zijn, zoals hier. Deze zijn allemaal voltooid. En dat is de bedoeling waar je moet geraken. Sommige van deze doelen vereisen echter dat je iets bepaald gaat doen gedurende 7 dagen of soms zelfs 14 dagen. En daarom duurt het gemiddeld 2 maanden vooraleer dat je alle doelen hebt doorlopen en dat je Android EPS echt in closed loop kan gaan gebruiken. Het eerste doel is het opzetten van de visualisatie en de monitoring in Night Scout. Normaal heb je deze reeds ingegeven bij de Setup Wizard, zo niet kan je dat nu nog doen. Dat kan je doen bij de configurator. Bij NS Client bij instellingen kan je hier de Night Scout account en uw API-paswoord nog ingeven. Als ik kijk naar de Night Scout-account die we een van de vorige lessen hebben aangemaakt, dan zie ik dat de sensorwaarden reeds heel goed doorkomen. Dit zijn dus sensorwaarden van de Dexcom G6 die ik draag. Die gaat via de Bioda-app naar de Android EPS-app en zo gaat die geüpload worden naar Night Scout. In het eerste doel zal Android EPS vragen om te verifiëren dat de upload naar Night Scout gelukt is. En dat kan je doen door hier op start te drukken. En als dat lukt, dan komt deze tekst in het groen te staan en komt daar een tijdstip bij van wanneer dat doel voltooid is. In het tweede doel wordt gevraagd om een aantal acties uit te voeren in de Android EPS-app om de app beter te leren kennen. Er kan bijvoorbeeld gevraagd worden om een tijdelijk percentage in te stellen voor uw profiel. Dat kan je doen door op het profiel te drukken, het percentage te verhogen, de minuten aan te passen. Voilà. Maar het kan ook zijn dat er iets anders gevraagd wordt. Meer uitleg over hoe je kan werken met Android EPS zal je krijgen in de volgende les. In het derde doel krijg je een hele hoop meer keuzevragen. Die zijn best wel moeilijk en telkens als je een fout maakt, moet je een uur wachten om nog eens te proberen. Er wordt altijd verwezen naar een bijhorende pagina van de Android EPS documentatie, waar je meestal het antwoord wel kan terugvinden. Maar nogmaals, het zijn echt moeilijke vragen, dus soms is het trial and error. Als je vastloopt, wees dan zeker niet bang om het te vragen aan uw peers in de Facebook of in de Discord groep. De meeste mensen hebben wel iets van hulp nodig gehad om alle doelen te behalen. Ik ook trouwens. In het vierde doel moet je een week in open loop blijven. Het algoritme zal je dan geregeld adviezen geven om het tijdelijk bazaal in te stellen. En de bedoeling is om hier minimum 20 keer mee akkoord te gaan in die week. In het vijfde doel moet je een vraag oplossen over open loop. In het zesde doel kan je eindelijk starten met de closed loop. Je moet dan 5 dagen in closed loop blijven met wel nog een bescherming tegen lage glycemies, doordat de maximale insuline aan boord op 0 zal staan. In het zevende doel kan je de maximale insuline aan boord gaan verhogen en de streefwaarde tijdelijk laten zakken. In het achtste doel moet je een week in closed loop lopen en geregeld koolhydraten invoeren. Als negende kan je de supermicrobolussen aanzetten en moet je dit maar liefst 28 dagen gaan testen. En tenslotte kan je de volledige automatisering inschakelen. Door deze doelen te doorlopen, leer je dus stap voor stap het algoritme van Android EPS kennen en kan je niet zoals ik eigenlijk liever had gedaan, gewoon alles opstarten en dan wel zien hoe het loopt. Enerzijds moet je wat geduld hebben, het is heel veel trial en error, anderzijds is het wel een veilige manier om het op te starten. Het is tenslotte toch iets dat je mogelijk zonder de hulp van een zorgverlener zal moeten doen. Alle antwoorden zijn te vinden in de documentatie, maar niet iedereen zal in staat zijn of het geduld kunnen opbrengen om al die documentatie te bestuderen en of de vragen te vinden. In de Facebook- en Discord-groep van Android EPS wordt geregeld gediscussieerd ook over de vragen en de antwoorden en waar nodig worden die soms aangepast of verbeterd. Je kan daar dus terecht als je vastloopt of suggesties hebt voor verbetering. Binnen enkele minuten heb je vaak al een antwoord op je vraag. Check wel eerst of je vraag niet al gesteld is met de zoekfunctie. Als het gaat over de doelen zal men je wel niet direct het juiste antwoord geven, maar je proberen helpen op een constructieve manier. Zeg dus eerst welk antwoord jij al hebt gegeven en waarom, en eventueel een printscreen.
Op basis daarvan zullen je peers je in de richting sturen van het juiste antwoord. Het wordt ook aangeraden om de tijd die je nodig hebt om je doelen te behalen goed te gebruiken. Dit is het ideale moment om je basale insuline te gaan optimaliseren en je koolhydraatratio en insulinegevoeligheid te gaan testen. Het is duidelijk dat je de eerste maanden heel veel zal bezig zijn met Android TPS, eerst om de doelen te doorlopen en dan om de instellingen eventueel te verbeteren, maar wees gerust, daarna zijn er veel minder aanpassingen nodig.